Ja, dat is hartstikke fijn, jong. De Shelle reporter. Ja, dat best wel bij de gooien. Ik weet niet of ze het wist, maar dat best echt bij de gooien vanavond. Ja, echt wel. Ja, want ik heb ze richting te pakken. Ik ben het schoonste meisje van Maastricht. Het schoonste buitenlandse meisje van Maastricht. En dat huis ziet nog niets gezien. Nee, daarom. En dat is mijn nichtje. En dat is ook een van de schoonste meisjes in Maastricht vanavond van buiten Maastricht. Dat is toch geweldig? Geweldig, ja. Dus ik zou maar zeggen, bewaar dit, uitzenden en laat stemmen op mij en op Vivian, Brigitte en Vivian. Weer stemmen, weer zijn de schoonste meisjes van buiten Maastricht in Maastricht vanavond. Hey, op de maandag in Maastricht met carnaval 2013.